VacuGamers, Lars hier. Welkom bij een van mijn favoriete spelletjes op het hele internet, namelijk GeoGuessr. Het is ook een van jullie favoriete spelletjes, want de aflevering van eergisteren heeft bijna 2000 likes. Super tof natuurlijk, knal meteen even een like op deze video, want ik ga vandaag het een klein beetje anders spelen dan dat ik het normaal doe. Normaal gesproken rijd ik altijd een beetje rond, zoals op deze manier, en dan kijken wat er op een bordje staat. Dat ga ik deze keer niet doen. Ik ga proberen om mijn eerste indruk meteen op de kaart te zetten. Dus ik kom ergens, ik kijk om me heen, bam, ik ga hem op de kaart zetten. Ik ga geen rondjes rijden, ik ga gewoon meteen kijken of dat het gaat lukken. Misschien lukt het ook niet en dan is het gewoon één grote faal van mij. Maar dat zien we gauw genoeg. Ik ga in ieder geval op 5 drukken, waar zit hij? Daar. En dan gaan we eens even kijken. Ik moet meteen zeggen, ik zeg dat dit een bos is in Noord-Amerika. Een beetje bij Washington in de buurt. Daar. En bij Oregon. Geen idee. Make guess. Bleek het een bos in Japan te zijn. Oké, next round. Volgende. Dit is ergens. Ik zie hier wel een palmboompje. Dus dit is ergens warm. Ik zeg dat dit ergens hier in Zuid-Amerika bij Mexico is. Make guess. Thailand. Volgende. Oh, dit is echt duidelijk Nederland. Ja, heel duidelijk Nederland. Daar. Make guess. Ah, Engeland. I'll take it. Volgende. Waar is dit? Dit is in Spanje, denk ik. Make guess. Zuid-Afrika. Hij gaat lekker. Oh, dit. Ja, dit is heel duidelijk in Engeland. Denk ik. Engeland. Daar. Bam. Hup, ergens in het midden. Ah, waar was het? Hongarije. Hoeveel punten in totaal? 5417. Nou ja, voor meteen het eerste gokje. We gaan dus hoger dan 5417. Jongens, gaan gewoon nog een rondje doen. Dit gaat heel snel. Dit is Oost-Europa. Een beetje Letland in de buurt. Hup. 1200 kilometer. Het was in Rusland. Het was in ieder geval Oost-Europa. Next round. Amerika, heel duidelijk. Ergens een beetje in het zuiden, in Texas, denk ik. Een beetje daar. Huppakee, make guess. 1300 bij Los Angeles in de buurt. Dit is Japan, gok ik zo. Beetje daar. Hup. 1100, Portugal, daar zijn we nog nooit geweest. Oeh, Spanje. Oké, apart. Ik vind dit leuk. Dit is dit zou zomaar in Nederland kunnen zijn, weet je dat? Dit zou echt zomaar in Nederland kunnen zijn. Maar ik gok dat het een beetje meer in Frankrijk is daar. Make guess. 1300 bij Helsinki. Ah. Oké, dit is ergens in het zuiden van Mexico. Make guess. Zuiden van Spanje. Dat was het tweede gok die ik zou doen. Potverdorie. 5279. Is niet beter. Ik ga even een andere regel doen. Ik mag om me heen kijken. Zolang ik maar niet ga bewegen. Ik mag om me heen kijken. Ik mag niet bewegen verder. Even kijken. Waar is dit? Oh, lekker weer hier. Lekker weer. Ik zeg Spanje. Heerlijk. Met Sevilla in de buurt. Daar. Alhoewel, er ligt daar water natuurlijk, hè. Er is er wel zee. Dus, het is niet in Spanje. Het is daar. Hoor je dat eiland ook alweer? Op Palma. 10.000. Helemaal in het puntje van Mexico. Nou, vooruit. Next round. Dit zou zomaar een boerenknollenveld in Nederland kunnen zijn. Echt waar. Boerenknollenveld ergens op de Veluwe, zeg ik. Daar zo. Hup. Bam. 1100. Weer in Hongarije. Waarom lijkt Hongarije zo veel op Nederland, man? Ik dacht, we gaan even de blitz maken met punten. Nee hoor. Oeh, stop. Oké. Ik moet stoppen, staat op het bord. Dit is in ieder geval Amerika. Ik zie hier een groen bordje. Dus Noord-Amerika bij Tennessee in de buurt. Make guess. 320 kilometer. Oh yeah. Zitten we nog in de goede staat ook? Als dat zo is, dan ben ik helemaal blij. Ja hoor. Tennessee. Goed bezig vaak ook. En niet onder een paar punten. Oké, dit is weer de Verenigde Staten. Een beetje bij Kentucky in de buurt. Make guess. Ah, Saskatchewan in Canada. Nog eentje. Oost-Europa. Duidelijk. Oekraïne. Make guess. Nou, weer Hongarije. Hoeveel punten hebben we in totaal? 10.000.
en 8. Nou, vooruit. Die 8 krijgen we er ook nog bij. 10.000 punten, dat is goed. Ik ga nog één potje doen. Eén rondje. Gewoon kijken wat er gebeurt. Ik mag weer om me heen kijken. Ik weet niet wat hier gebeurt, maar volgens mij wordt er iemand vermoord. Dat is niet goed, jongens. Even de politie bellen. Dit is wel ergens in de Verenigde Staten, denk ik. Ze hebben hier een Amerikaanse vlag hangen en een van de basketbalding. Maar waar in de Verenigde Staten? Ik zeg bij... Even denken hoor. Wat zou een goede plek zijn om zo'n huis te bouwen? Bij Arkansas, een beetje hier. De grens met Oklahoma. Lijkt me een mooi plekje. 1800 kilometer bij New York en Albany. Oké. Oeh. Dit is niet Nederland. Ik zeg niet meer dat dit Nederland is, want dan ga ik elke keer de fout mee in. Dit is ook niet Nederland. Ik zeg voorlopig Japan. Ik vind het wel een beetje Japanse huisjes. Dus, Japan was Japan gebleven. Daar. Japan en dan een beetje in het midden. Daar. Make guess. 125 kilometer. Bam. Typisch Japanse huisjes. Stikke goed. Nou, hé, ik heb het wel eens slechter gedaan. Volgende. Verenigde Staten. Een beetje bij... Nebraska en Colorado in de buurt. Miggis. Texas. Oké. Dit is... Spanje? Ik vind dit echt wel een Spaans huisje eigenlijk. Spanje, daar. Miggis. 112 kilometer. Bam! Hij gaat lekker. Next round. Dit is... Ergens in Japan... Ja hoor, bij Kiwi in de buurt. Japan. Japan nog steeds op dezelfde plek? Ja, Japan nog steeds op dezelfde plek. Daar, bij Nagoya. 170 kilometer, bam! Kijk, dit is wat ik bedoel. View summary. 17.600 punten door alleen maar omheen te kijken en meteen dat ding erop te zetten. Check hoe goed. Hier, Japan. Prima. Deze. Spanje. Prima. Verenigde Staten twee keer goed. En waar was die laatste? In Japan. Nou, hier, hartstikke tof. Taiko Gamers, doe eventjes een like op deze video. Laat even weten of dat dit een leuke manier is om te spelen. Of dat ik voortaan gewoon weer rondjes moet rijden. Dat ligt helemaal aan jullie. Like deze video dus eventjes. En dan zie ik jullie de volgende keer weer terug bij een gloednieuwe wereldreis. Hier op Taiko Games. En dan gaan we kijken of dat we over 17.600 punten heen komen. En dat gaat denk ik nog best wel heel erg moeilijk worden. Bedankt voor het kijken, jongens. Bedankt voor het liken. En tot de volgende keer. Mazzel!